Minister Armand Achaibersing van Financiën en Planning zegt dat de gesprekken met het Internationale Monetair Fonds, IMF, inmiddels zijn opgestart. Suriname heeft plannen om 2 miljard US dollar te lenen om de economie te stabiliseren. Onze economie moet op gang komen en dit is een van de impulsen die we willen geven, zegt minister Achaibersing. Een goed deel gaat in de productiesector, want wat we naartoe willen is groei van de economie. Dus je gaat in de productiesector moeten investeren. Dus een goed deel gaat in de productiesector. Denk maar aan landbouw, denk maar aan productie, denk maar aan ondersteunen van bedrijven. In alle sectoren, maar daar gaan we dus met ASFA en VSB nog goede gesprekken over voeren. Maar laten we eerst kijken of we die 2 miljard kunnen vinden. Naast de lening bij het IMF zijn er door het ministerie van Financiën ook andere maatregelen getroffen om de economie op rails te krijgen. De unificatie van de wisselkoers en de verhoging van de government take op benzine moeten nog resultaten tonen. Op het ministerie van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken wordt er gewerkt aan de vacaturebank en het uitzetten van een bedrag van 90.000 US dollar vanuit de Caribbean Development Bank. Minister Reshma Kuldeep Singh zegt dat op dit moment de inventarisatie voor de besteding van de gelden plaatsvindt. Het is een bestand waarbij werklozen, ambtenaren, mensen met een beperking worden geregistreerd en er wordt dan contact opgenomen met particuliere organisaties en bedrijven om deze mensen dan door te stromen. En SPWE, SAO en SHTTC zullen deze mensen ready maken voor het bedrijfsleven. De vacaturebank van het ministerie van Arbeid moet uiterlijk eind 2020 een feit zijn. In Saramaka, Koroni en Nikeri is minister Kenneth Amoksi van Justitie en Politie het afgelopen weekend met een aantal problemen geconfronteerd. De bewindsman zat in de regeringsdelegatie die een bezoek bracht aan het westen van het land. In Saramaka gaat het om gebouwelijke voorzieningen. Het cellenhuis ziet er niet goed. De arrestanten daar zo kunnen niet goed luchten. De manschappen, bepaalde afdelingen functioneren niet. Ze hebben een tekort aan bijvoorbeeld dienstvoertuigen. Ook tekort aan personeel. Dat zijn die zaken die spelen. Coroni, er is een onafgebouwd, halfgebouwd politiebureau daar zo. En als je nagaat hoe lang het, hoe oud het bureau is dat ze nu gebruiken. Dus dat scheelt wat. Ten aanzien van Coroni, het politiebureau, volgens mij in 2010 is het opgezet en het is tot de ringbalk afgemaakt. En in al die jaren is het gewoon verwaarloosd erbij gelaten. Dus dat is waste. Tot zover een verslag vanuit het regeringsgebouw voor aanvang van de Raad van Ministers. Vicepresident Ronnie Brunswijk heeft vanmorgen ook een petitie in ontvangst genomen van bezorgde werknemers in dienst van Stinasu. De 47 werknemers zeggen al 2 maanden geen salaris te hebben ontvangen. Brunswijk beloofde nog deze week het probleem te zullen oplossen.